Nederland leeft je zo'n 400 miljoen kei. En hoewel de leeftijdsverwachting zo'n zoontje hier oud is van een koe, worden ze gemiddeld net ouder als 6. Want het is net rendabel om ze langer in leven te houden. Bert Hollander, zoon van melkveehouders, kon dat net langer onzien en woede wat ontwam. En begon daarom zijn eigen resthuis van kei. Oh, daar heb je de geit. Bok Happy. Bok Happy. Ja, het is een bok. Maar Happy heeft hier zijn eigen koe. Zijn eigen koe. Annie. Oké. Kan je aan zijn haar ook wel zien. Kijk, die koe likt hem altijd af. Helemaal. Dus, En waarom likt die koe hem dan ook? omdat hij ook heel gehecht is aan de bok. Oh. Dus dat ben maten? Ja. En hoe is die vriendschap dan ontstaan? Annie is ook een koe die zonder koeien opgegroeid is. En dan wil het later heel slecht met andere koeien. Dat hebben ze nooit geleerd. En, maar ja, een koe is wel ook een kuddedier. Dus ze willen wel graag iemand erbij hebben. Nou, en, dus dan, en Annie was wel gewend aan schapen. Nou, dit leek er denk ik op. Dus zo gaat dat. Toen dacht je, ik probeer het maar Bok Happy. Ja, en Happy heeft eigenlijk dezelfde achtergrond. Die is ook grotendeels alleen opgegroeid. Dus met geiten en wou het ook niet met hem. Maar met een koe gaat het geweldig. Dit is hier de beroemde Hermine. De koe die naar de vlucht bij de slacht, bijna 2 maanden op de vlucht geweest is, voor ze die eindelijk weer konden vangen. Dus die hebben we ook nog. 2 maanden op de vlucht? Ja. Die was toen bijna wereldnieuws. Dames en heren, goedenavond. We gaan meteen naar het nieuws van vandaag. En daar kunnen we niet omheen. Hermine de koe. Hermine ontsnapte op weg naar de slager en loopt al weken alleen rond in het bos. Maar waar kan een volwassen koe zich nou verstoppen? Soms wordt ze gezien, maar ze is dus nog niet gepakt. Ja, de Partij voor de Dieren is inmiddels een actie gestart om koe Hermine te redden. Ze zamelen geld in zodat Hermine, als ze eenmaal gevangen is, naar een rusthuis voor koeien kan. Dus ze komen overal en nergens bij. Ja, ook uit het hele land. En merk je dat dan ook aan hun gedrag? Nou ja, je kan natuurlijk wel zo'n koe merken die uit slacht ontsnapt. Dus die heeft niet zo'n ander gedrag dan zo'n melkkoe die eigenlijk nooit wat meegemaakt heeft. Omdat je dat wat socialiseren op een of andere manier? De koeien die uit slachthuis ontsnapt zijn, die moeten jou leren vertrouwen. En punt 2, vanwege de veiligheid moet ik ook zorgen dat ik rang hoger word. Oh ja. En blijf. Maar goed, ik geloof dat ik daar wel op zich wat een talent voor heb. Ja? Ja, Probeer wat de koe whisperer? ja, dat is ook wel wat overdreven, maar ik red me er wel mee. De kei, die is van mei en november boetensteen, binnen net goedkoop in onderhoud. Het gaat om zo'n €250 per maand per koe. Het geld gaat vooral op om voer en de bistendokter. Voor inkomsten is Bert afhankelijk van donateurs. En dat is een van de redenen dat hij elke dag een schattig filmpje plaatst op zijn Facebookpagina. Zie, dat is ook iets wat ik wel probeer te doen. Het is ook mensen laten zien en ook bewust worden wat voor dieren het eigenlijk zijn. Dat ze een sociaal leven hebben, dat ze intelligent zijn, van dingen houden en noem maar op. Dus uiteindelijk is het ook zo, ik geloof dat er meer dan 1,5 miljoen runderen per jaar geslacht worden, alleen al in Nederland. Zien die ruim 40 die ik hier heb, dat is ook maar een heel klein drupje op die plaat. Maar je kunt best wel wat zien hoe ze eigenlijk echt binnen. Ja. Kijk, en voor die hier zijn, maakt het natuurlijk allemaal een wereld van verschil. Weet je ook dat die koeien, die ontsnapte koeien, dat die toch ook het vertrouwen weer terugkrijgen. Ondanks hun ervaringen. Maar wat ik bijvoorbeeld ook mooi vind, is, we hebben hier zo'n kalf, hij is nu 1 jaar oud. Hij is net 1 jaar oud geworden, maar dat gaat hier tussen die grote koeien. Gaat het ook allemaal prima. Dus en dat gaat hier al je wat ook in. Ik moet nog maar dus een mooie guide, een mooie hin en een push. Ja, alles kan redelijk met elkaar. Het is een grote Disney film eigenlijk. Weet je wel, ja. Dus geen Tom en Jerry.